Leuk dat je kijkt. We gaan weer lekker bewegen vandaag. En dat is hartstikke leuk en goed voor je. De beweegcoach begint met een leuk spel voor kinderen. Doe je mee? Hallo allemaal, ik ben beweegcoach Osama en omdat jullie helaas niet naar school kunnen, is het nog steeds belangrijk om te blijven bewegen. En bewegen kunnen natuurlijk ook goed thuis, daarom gaan we vandaag even met jullie lekker dansen. Het liedje wat ik heb uitgekozen is Dansen met Tante Rita. En dat kun je vinden op YouTube, dus zorg even dat je je telefoon of je tablet koppelt aan de televisie. Dan kun je dus ook goed zien hoe het dansje gaat. Maak even ruimte voor jezelf zodat je goed kunt bewegen en dan gaan we nu beginnen. Zo, we zijn er. Iedereen naar de dansvloer. Want we gaan dansen met Tante Rita. Ben je er klaar voor? Wij gaan dansen. Op de dansvloer gaan we feesten. Tante Rita, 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 Tante Rita. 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 Mooi zo! Nu voor het weg. We beginnen soms met de handen. Naar voren. Naar voren. Naar boven. Naar boven. Naar voren. Naar voren. Naar boven. Naar boven. Naar voren, naar voren, naar boven, naar boven, naar voren, naar voren, naar boven, naar boven, naar voren, naar voren, naar boven, naar boven, naar voren, naar voren, naar boven, naar boven. Rita, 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 Rita. Heel goed. We gaan door. Nu met de voeten het hele weg. Naar links. Naar rechts. Naar links. Naar rechts. Nog een keer. Naar links. Naar rechts. Naar links. Naar rechts. Naar links, naar rechts. Stil, stil, naar links, naar rechts. Stil, stil, naar links, naar rechts. Stil, stil, naar links, naar rechts. Stil, stil. Rita, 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 Rita. Rita, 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 Rita. Rita, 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 Rita. Rita, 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 Rita. Jullie hebben gedanst. Met je handen, je voeten en je lijf. En nu wil ik een antwoord, oké? Hoe dansen de meisjes? En hoe dansen de jongens? Nou zo, nou zo. Hoe dansen de meisjes? En hoe dansen de jongens? Nou zo, nou zo. Hoe dansen de meisjes? En hoe dansen de jongens? Nou zo, nou zo. Rita, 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 Rita. Rita, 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 Rita. Rita, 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 Rita. Rita, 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 Rita. En nu gaan we heel zachtjes naar beneden. Dus iedereen heel zachtjes naar beneden. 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 En nu gaan we zachtjes naar boven. Naar boven. Naar boven. Rita, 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 Rita. Rita, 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 Rita. Rita, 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 Rita. Rita, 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 Rita. Hoe dansen de meisjes? En hoe dansen de jongens? Nou zo, nou zo. Hoe dansen de meisjes? En hoe dansen de jongens? Nou zo, nou zo. Hoe dansen de meisjes? En hoe dansen de jongens? Nou zo, nou zo. Rita, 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 Rita. Rita, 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 Rita. Rita, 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 Rita. Rita, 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 Rita. Ook voor ouderen is het belangrijk om in beweging te komen. Iedereen kan op zijn of haar manier meedoen. Zo blijven we allemaal in beweging en gezond. Doe maar mee!
armspieren en daarbij heeft u een flesje water nodig. U strekt met uw hand het flesje water en vervolgens draait u iedere keer open en weer gesloten. Open, gesloten, open, gesloten. Dit doet u zo'n 15 keer en daarna wisselt u naar de andere hand waar u weer open en gesloten, open, gesloten, open, gesloten. Na 15 keer gaat u nog een keer naar de andere hand. Heeft u het hier 15 keer gedaan, gaat u nog 15 keer naar de andere hand. Dat was het. Dit was het voor vandaag. Bedankt voor het kijken en het meedoen. Tot morgen!